voor de allereerste keer ooit schieten met een M16 A4 hier in Mindtopia. Daar gaan we dan. Magazijn erin. 3, 2, 1. Yo kijkers van Duffy Games en leuk dat jullie weer kijken naar een nieuwe aflevering van Mindtopia. Vandaag mensen, in deze Mindtopia aflevering gaan wij schieten met de wapens die ik inmiddels heb weten te bemachtigen hier in Mindtopia. Kortom, we gaan de M16 uitproberen. En mensen, vandaar ook in de video, je ziet ook al aan de titel, een cash money giveaway. Iedereen kan winnen, daar later natuurlijk meer over in de video. Heb jij er nou zin in en doe je ook wel eens wat illegaals wat ik hier dus nu ook doe? Letterlijk over de stoep rijden. Klik allemaal lekker dat duimpje omhoog aan. Laten we vandaag gaan mensen, voor de 500 likes kunnen we makkelijk halen. Dus klik even allemaal lekker dat duimpje omhoog aan. En als je een duimpje omhoog hebt aangeklikt en je hebt een reactie achtergelaten, dan zal ik ervoor zorgen dat ik jouw reactie like met een hartje. Kortom, laat ook eventjes een reactie achter en dan komt het helemaal goed. Wij zijn inmiddels, zoals je kan zien, bijna bij de fabriek aangekomen. Want ja mensen, je kan zeggen het is gevaarlijk, het is niet gevaarlijk. We gaan schieten in mijn fabriek. En waarom, dat ga ik zo meteen binnen allemaal uitleggen. Ik heb geen zin dat we dadelijk hier worden afgeluisterd door iemand of wat ook allemaal. Dus laten we even gewoon lekker zo die auto hiep. Hoppatee, die moeten we wel even hier achter het hek zetten. Want anders, ja, weet je, mag ik hem niet op de weg laten staan. En goed, politie, regels, weet ik het allemaal. Moeten we het natuurlijk allemaal niet hebben. Oké, mensen, welkom in de fabriek. Waar wij vandaag zullen gaan schieten. Wij gaan vandaag, mensen, schieten met onze wapens. We hebben natuurlijk, ja, hier Desert Eagle. Hij was natuurlijk kapot wat dat betreft, qua ammunition wat er kan. Maar ik heb hem daarna, zoals je kan zien, niet meer gebruikt. Dus of die echt werkt, weet ik niet. Gaan we vandaag hierover achterkomen. En natuurlijk mensen, ja, wat een beauty. Een M16 A4. We zijn er zelf bijna mee, ja, neergeschoten, om zo maar te zeggen, door Bandit. Die vent die begon in één keer in de ronde te schieten als een debiel. Maar het ging gelukkig allemaal goed. En het allermooiste is nog wel mensen, dat we hebben deze gun volledig gratis. Ik heb letterlijk alleen maar een Edwin knuffel aan hem hoeven te geven. Hij was meteen verkocht en weet ik het allemaal. Daarom wist ik, als er iemand is van wie ik zo'n gun kan krijgen, is het natuurlijk Bandit. Want yo, hij heeft natuurlijk eerder bij mij laten zien, letterlijk hier in de fabriek. Weet je, hij liet hem zien van, ik heb een wapen. Ik dacht van, oké, als ik het zelf moet regelen, is dit de enige manier hoe ik eraan kan komen. Dus dat is in ieder geval, ja, iets wat natuurlijk heel fijn is. En we hebben hem dus nu. En wat ik zeg, ja, ik heb er eigenlijk helemaal niks hoeven betalen. Terwijl die dingen zijn kapot duur. En daar ben ik natuurlijk wel heel blij mee. We gaan dus vandaag mensen onder, ja, mijn fabriek schieten. Ik heb natuurlijk hieronder heb ik natuurlijk nog een kelder. Waardoor je dus eerst door deze kluis heen moet. Dan heb je natuurlijk nog al deze ruimtes, weet ik het dan. Waardoor ik denk van, oké, dit moet veilig zijn. In het bos heb je natuurlijk al die geluiden. Er hoeft me iemand rond te lopen. En die heeft zoiets van, wat hoor ik nou? Politie, weet je, of die filmt het. Hier beneden, 100%, niemand die me gaat zien. Diep onder de grond, geluiden zullen worden gedempt. Dat is alleen maar heel erg fijn. En ja, als ik heel eerlijk ben mensen, ja, kijk nou zelf. Het is hier letterlijk nog steeds kapot en weet ik het allemaal. Dus, weet je, misschien hoort het wel bij de explosie. Weet ik veel, maar ik denk niet dat iemand het gaat horen. En dan komt dat in ieder geval helemaal goed. Ik moet alleen wel even gaan kijken waar ik wil gaan staan. Want ik denk dat als ik... Nee, ik denk dat ik wat die kant op kan gaan schieten. En dan kunnen we in ieder geval de guns gaan testen. Met name natuurlijk eerst eventjes de Deagle. Ik wil natuurlijk weten, werkt die? Ben ik nou niet de zaakjes opgelicht door de gang? Ga ik vanuit van niet. Maar you never know until, ja, die natuurlijk heb geprobeerd. Dus laten we even gaan kijken mensen. We gaan even lekker hier zo staan. Hoppatee. Magazijntje erin. Of die ook gaat werken. Daar gaan we dan. 3, 2, 1. Oké, die werkt gewoon weer lekker steady. Terugslag is een beetje aanwezig. Geluid klinkt ook wel lekker op zich. Het is heel fijn, we gaan wel nog een keer schieten. Just to be sure. Om natuurlijk te kijken van, goh, werkt die echt goed? Ja hoor, dit ding werkt lekker. Ik wil ook niet te veel kogels wat dat betreft verspillen. Ik heb natuurlijk niet oneindig kogels. Ook niet oneindig dat die meegaat. Dus in die zin, weet je, we houden voor nu er even bij. Maar hij werkt tenminste. Dat is echt freaking fijn. En dan mensen. Hetgeen waar we denk ik allemaal op hebben gewacht. Moet je zien mensen. De M16 A4. Het is een enorm groot wapen. Hij ziet er echt prachtig uit. En dit wapen is een gevalletje. It gets the job done. Het is een burst weapon. Kortom, je schiet 3 kogels zodra je de trekker overhaalt. Ja, dit kan alleen maar leuk worden. En als ik heel eerlijk ben, ben ik oprecht bereid om deze 16 kogels er allemaal uit te schieten. En dan hebben we nog 25 over om eventueel mee te dreigen. Ik wil natuurlijk niet zeggen dat, maar hè, als het nodig is, hoe moet ik gebruiken? Heb jij de zin in mensen dat ik deze gun ga schieten? Vergeet niet te liken. En laten we het gewoon lekker gaan doen mensen. Daar gaan we dan. Oké. Voor de allereerste keer ooit schieten met een M16 A4 hier in Mindtopia. Daar gaan we dan. Magazijn erin. 3, 2, 1.
Oh, damn. Dit wapen, wat de hel. Oh, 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 het is zo accuraat. Voor mij schiet het ook relatief snel. Ik wil nu eventjes gaan schieten. En daarna wil ik meteen weer gaan schieten om te kijken van... Goh, yo, hoe snel kan je ermee schieten? En dan zitten er ook nog wat kogels in die we misschien moeten bewaren, just to be sure. Goed, daar gaan we dan. We gaan even heel snel proberen te schieten. Nu, daar gaan we dan. 3, 2, 1. En... No way. Wauw. Oké, okay, wauw. Het is letterlijk, mensen, dat ik schiet en kom meteen weer schieten. Dit is gewoon insane. Oké, okay, ik ga het gewoon nog een keer doen. Fuck it. Oké, okay, wacht eens nog een keer. Wauw. Wauw. Dit is echt ongekend, mensen. Ongekend, sure. We moeten er nu wel mee oppassen. We hebben 25 van de 25 ammo erin zitten. Ik ga er nu ook niet meer mee schieten. Maar kan je één ding melden, mensen? Dit werkt verslavend, oprecht. Dit is oprecht verslavend om met zulke dingen te schieten. Je ziet ook hoe snel je ermee kan schieten. Mocht iemand voor je staan, yo, hij is gone. Oprecht, hij is gone. Fucking episch. Ik ben hier oprecht blij mee. En dit betekent mijn mening, mensen. We kunnen doorgaan met het plan natuurlijk om Slain daarmee aan te pakken. Moet ik nog steeds mijn gouden helm ophalen uit de prison. Ik voel me meteen oppermachtig hiermee. Dat is echt... Wauw. Overigens voor de mensen, nog even over de giveaway. Dat is natuurlijk ook iets waar heel veel mensen over willen praten. Trouwens voor de mensen. Dit is ik heb een Toto gezet in Mindtopia. Ik had ingezet op... Ja, Feyenoord wint. Vuur. Toch. Zo, dat hebben we niet meer nodig. En opeens, mensen, staan we op een hele andere plek. Want dit is namelijk de place to be waar we moeten zijn voor de giveaway van 5000 euro in Mindtopia. Misschien is het jou wel opgevallen gaandeweg door heel de video en... Nou ja, nu nog steeds, zoals je ziet in één keer een letter, zijn de hele tijd al letters in beeld gekomen hier in de video. En dat heeft ermee te maken, mensen, dat die letters ja, eigenlijk het codewoord is wat er moet zijn. Het is niet een woord voor de mensen die denken van haha, je moet er een woord in maken. Nee hoor, het zijn gewoon de letters die je dus allemaal moet hebben. En die moet je natuurlijk uiteindelijk ja, inleveren. En om het eerlijk te maken voor iedereen, moet je het inleveren in mijn brievenbus. Voor de mensen, wat je moet doen, je moet een boekje hebben. Dat boekje moet jij natuurlijk uiteindelijk ook signen, dat is natuurlijk wel logisch, maar je moet in ieder geval een boekje hebben. En in dat boekje moet je even zorgen dat je Minecraft naam erin staat, je plotnummer, de stad en dus het codewoord wat gaandeweg heel de video dus ja, voorbij is gekomen. Let goed op mensen, zorg dat het in volgorde is. Mis je een letter, staat er een letter verkeerd om of wat dan ook allemaal, kan je niet winnen. Dus mensen, keep in mind, zorg dat alles goed gaat, kijk rustig naar de video en zorg dat je meedoet. Wat je dan moet doen mensen is uiteindelijk in ja, het appartement hier, dit is plotnummer 2413 uit mijn hoofd en dan appartement 73, mijn appartement, daar moet jij je boekje inleveren. Doe je dat niet, kan je dus ook niet meedoen. Voor de mensen die ook denken, waar is dit appartement dan? Letterlijk, daar is de downtown portal. Dit is de snelweg en hier is meteen het gebouw. Je ziet hem eigenlijk meteen als je vanuit downtown komt. Hier is het gebouw, hier moet je dus je boekje inleveren. En mensen, het enige wat ik kan zeggen is, wees op tijd. Want, voor de mensen, dit is de enige... Ja, ruimte om zo maar te zeggen voor mensen die mee kunnen doen. Ja, ik ga ervoor zorgen natuurlijk dat niet allemaal mensen nou dit soort dingen zullen gaan doen. Van, hey, we doen overal bier erin. Ik lever mijn boekje in en, hey, niemand kan inleveren. Nee, ik houd het in de gaten mensen, no worries. Dat iedereen rustig zijn boekje kan inleveren. Maar wat ik wel bij moet zeggen is mensen, je hebt niet al te lang er tijd voor. Letterlijk 24 uur nadat deze video online is gekomen, ga ik de brievenbus bekijken. En ga ik een winnaar eruit halen. Dat betekent dus ook nou, met een kleine... 25 uur na deze video's online is gekomen. In totaal dan. Kan het maar zo zijn dat jij je 5000 euro in je brievenbus hebt gekregen. Zolang je natuurlijk er maar voor zorgt mensen dat je dus het codewoord goed hebt. Dat jij je Minecraft naam erbij achter hebt gelaten. Want ik ga natuurlijk het plot checken. Dat je natuurlijk je plotnummer achterlaat en ook de stad. En dan ja, voor je het weet heb jij gewoon het geld gewonnen. En hoef je helemaal niks voor te doen. Zo simpel is het gewoon mensen. Dus nogmaals, zorg ervoor dat je dus hier een boekje hebt ingeleverd. En dan komt het helemaal goed. Wat ik ook meteen bij zeg mensen is... Misschien is het niet verstandig om het codewoord in de reactie te zetten. Dat heel veel mensen zeggen van, hey, het codewoord, hoppatee, ik vul hem in. Daarmee maak jij natuurlijk minder kans. Tenzij je natuurlijk gaat memen en denkt van, haha, ik zet gewoon een verkeerd codewoord in de reacties neer. Ja, dan kan je natuurlijk iedereen voor de gek houden. Maar keep in mind mensen, jij kan hier winnen, maar iedereen kan hierbij winnen. Dus zorg ervoor, je kan natuurlijk gerust de video delen wanneer jij natuurlijk je boekje hebt ingeleverd. Deel natuurlijk vooral de video van zeggen, hey, wil je 5000 winnen? Probeer maar. Maar ik zou het codewoord wel een beetje voor jezelf houden. Iedereen zelf moet gaan kijken van, goh. Wat is het codewoord nou? En voor de mensen denken, Duffy, kan er nu ook nog een... Oh, er was in één keer een letter. Ja hoor, er kunnen nu ook nog steeds letters zijn. Dus voor de mensen denken van, ha, het codewoord is inmiddels wel geweest. Nee hoor, het codewoord is pas geweest wanneer de video helemaal is afgelopen.
Hoor je dat, mensen? Helemaal. Klein tipje. Voor de mensen denken, wat ga jij nu doen? Nou goed, we hebben natuurlijk net geschoten met mijn wapen. Ik ga nu met deze wapens, je ziet ook al, ik ben onderweg naar downtown toe. Dat is natuurlijk de plek waar Slane woont. Want jullie kunnen ondertussen geld verdienen, maar ik moet ondertussen vechten voor mijn vrijheid en mijn gerechtigheid. Kortom, ik ga eens even kijken of Slane op dit moment aanwezig is. En mocht meneertje aanwezig zijn, ja, dan moet ik hem toch op een of andere manier zien over te halen dat hij met mij meegaat. Naar de prison om daar mijn gouden helm op te halen. Ik weet nog niet hoe ik dit wil gaan doen. Ik moet dus ook een klein beetje gaan uitkijken, want ik moet geen domme of rare dingen doen slash zeggen natuurlijk. Maar ja, ik wil hem er wel bij betrekken, want ik weet niet, ik vertrouw het allemaal niet helemaal met hem los. En hij heeft natuurlijk ook in de gevangenis gekregen en weet ik het allemaal. Dus dit is een soort van betaling die hij me eigenlijk moet maken. En laten we nou eerlijk zijn, mensen. Van een Desert Eagle was hij wel onder de indruk. Goed, oké, hij liep daarna vast met Desert Eagle. Maar met een M16... zal die toch wel naar mij gaan luisteren, want anders heeft hij echt een enorm groot probleem. Voor nu, mensen, allemaal enorm bedankt natuurlijk voor het kijken naar deze video. Heb je het leuk gevonden? Doe het ook allemaal dat duimpje omhoog en klikken. Ben je nieuw, abonneer, welkom. Succes met de code van de letters. En mensen, tot de volgende keer. En oh hey, nog een letter!